Una jaula de oro pendiente de un balcón se hallaba una calandria cantando su dolor. Hallo, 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 hier bij Strookland. Vandaar wel wat meer dan als in de Resort van de Schwiermame. Daar heb je schon mal so ein Schreckgeschehen gemerkt. Klar, das wird mir doch eingefried haben. Sehr schöne Eten. Das nennt sich eingeschmierte Tacos. Wir waren Fleischbroten, das Rindfleisch, gemoldenes Rindfleisch. Und da wird Speiz gemacht, Zeppelin und Chesneck und so weiter. Und da wo wir ein bisschen Erdschau kehren und dann macht das Fleisch klein, bis die Erdschau macht stauben, bloß das Topf lieben, das Fleisch. Da wo wir Tortillas nehmen und das Fleisch dann ein bisschen hochkloppen und dann lieb bis die Durchbroten. Und dann nur her Salat und Baclajan und mit Peperschoten, Salsa machen oder was immer. Schmeckt sehr schön. En die kan een grote herd merken. Vrije je de aan. Dan kan je die opduiven en kliep als je durchbroden. En dan de saluten bakjan maken, wat immer. Dan kan je een grote herd jas feiten, hostig. Zo, ik weet wiezen wat we dat doen. Dan koop je gleich nog. Woehoe! Mamma mia! Los tacos norteños. Nu hörst du mal. Hier haben wir Peper. Hier haben wir Salt, pepper and salt. Hier haben wir 13 Chesneck, 3 cloves garlic. Und hier haben wir ein Jalapeno abgeschnitten, 1 cut up Jalapeno. Hier haben wir ein Eetlepel gedrehte Zeppelin, wie kan meer oder weniger. Dat soll actually ab irgendein Zeppelin sein, aber wir haben nicht ausgelassen für jeden. Nu doen we gedrehte Zeppelin. Je kan ook Zeppelpulver. I forgot the real onions, so we're using onion flakes, chopped onion flakes. Hier haben wir 1 Kilo gemoldenes Rindfleisch. 1 Kilo ground beef. Und hier, als je zien kan, hebben we Feuer aufgeschaltet, Edschocken. Die wollen wir kerken. 4 peeled white potatoes. We're gonna cook them. Nu wollen we het alle right maken. Eerst wollen we de Edschocken kerken. Oké, de Edschocken hebben we nu te veel gebracht. Wollen we die goed kerken. Oké, we hebben hier een beetje vat. En ik heb eerst de zeppelen gaan en dan gedreide zeppelen. Die hier maken. De jalapenos. En dat chesneck, garlic. Dat wordt hier wat, zo. 10, 15 seconden ze zitten aan. En dan doen we dat vleesje in. Zo. Nu gaan we dat goed broden. En dan ga je roden wat we dan het nächste woord doen. Oké. We worden hier in sleep als je woede naar juiten. Kan allemaal opzien, Lothar. Zo. Nu gaan we dat gans goed broden. Dan willen we hier een beetje peper maken, zoveel als we dan blijven. En zout. Zo. Nicht te sehr. Lieber nur salten hier als te saltig. Wow, het klettert Fleisch is eruit. Nu doen we bloos naar de Edschocken. Fleisch is goed. Wow, dat Fleisch een beetje op. Wow, dat schmurts, oder dat vaat alle afzien. Kraks is dat. Oké. Hier hebben we de goede Edschocken. Hier hebben we de goede Fleisch. Wow, du een beetje goede Edschocken maken. Waar het is een beetje durchgestompen. En dan willen we zien wat het wordt schaffen. We willen niet te veel Edschocken. En ik wil wijzen wanneer we dat eens gaan voor een kliepje maken. Plus dat het vlees fijn top blijven heeft. Want we dat dan in de tacos dan smeren. Zo. Straks is het. Wordt hier een kliepje durchrieren. Ik wil wijzen wat alles redden. Dan doe je hand trees dat zie blijven. Bij mij Edschocken, met weniger, wat immer.
Dus je zijn kan, we gaan hier een type met eetzakken maken. Hou dat zij van daar gereed, nu kijk hem al. Nu je een beetje zo te smeren. Nu wou dat en de tortillas dan smeren. Oh, zeer schijn. Dus ik zei, je kan een grote herd maken. Kan je die afvrieren. Ga je helemaal rijden. Oké, wat je viesen. Hebben we onze tortillas hier. We gaan een winkel met een tubas en een fijne tortillas van CT Foods. Door de smaak opwarmen. Door kijk hem al. Daar smeren we die door neer. Krijg zo. Merk wat hij dus smaakt op. En dan, waar die alles zo staat, zoals je zien kan. En dan wat we weten waar we een ovenkast merken. Schafft het ganz passt, dan wat je kan frische, warme tortillas krijgen. Hier moeten we die opwarmen. Daar, kijk dan mal. Krijg is dit. Hebben we hier 20 stuk. Waar we den smaak in de lucht nemen, afvrieren. En dan hebben we de ruit voor het nächste Mal. Maar we worden hier wat uitnemen van de voor het onkas. Daar wat mijn ma schwer maken dan doet. Dan neemt ze een beetje butter. En dat een beetje smelten. En dan deed ze de tacos. Een beetje een klein beetje bruin maken. En ik wil je zeggen, want die wil een schöne tacos hebben. Dan proeft het ze dit. Het schaft het met smalz of met vat. Maar ik wil je zeggen. Dat met een beetje butter. Pap. Ik wil je weten wat dat zit, want daar smaak erin zijn. We gaan hem al omdraaien. Kijk hem al. Wauw. En dan zie ik krak zo. Bruin maken. En ik wil je een ding zijn. Want je daar wordt prouden, mijn vruchten laatst weer. Schmeckt dat eten immer so schön, dass die über den Wald sich imitieren dat. Weil ich sag, bloß so ein Videos noch, was das schön schmeckt. Wenn mir das nicht schön schmeckt, mir das nicht gut ist, dann verhänge der ut. Aber das hat man geprüft. Ich will Ihnen sagen, prüft das. Das schmeckt sehr schön. Ich glaube, die sind rein. Ich schmecke Tacos. Sehr schön. Nu wil we de ruit maken. Oké, daar wil we de tacos ruit maken. Hier is de eerste. Klop voor een beetje op. Dan doe een beetje een avocado neer. En doe een beetje een der twee kolle bakkeljanen. Een beetje salut. En een der twee kolle jalapenos. En wanneer we rijpe seppelen hadden, worden we dat doen en dan een klein beetje zout. Een beetje even. Kijk, dat is een. Oh, dat is right. Waar we de nächsten krijgen staat. Avocado. Wat je kan er eerst wat nemen, want je leven door smaakt eens eerst wat andere een beetje schijn te maken. Die dat. Krijg zo. En dan immer een beetje zout. En dan waren een jalapenos, nu worden alles een stad eruit maken. En dan wil ik je wijzen wat dat zit. Dat trekt wel schijn. Tacos norteños. Strukland tacos norteños. Zo, nu wil ik je dat wijzen. Oh, kijk je mal. Sehr schijn. Ik weet wat dat smaakt. Ik heb die mal gehad, wanneer een schwiermama die gemerkt heeft. Ik heb gemerkt dat ook. En wens je een paste. Laat me weten wat je smaakt heeft. Mag God je zegenen en reden we het nächste Mal. Al llegar esta fecha esperada, te venimos
vamos a felicitar, porque tú eres la prenda dorada a quien quiero formarle un altar. Te deseamos que dures 1000 años con toda nuestra sinceridad, que te olvides de los desengaños, que sean llenos de felicidad. En este día de tu santo quiero que tú me permitas que te dedique mi canto, que serán tus mañanitas. Muchas, pero muchas felicidades. Yo quisiera ser ángel del cielo y a tus puertas venirte a cantar, y en tu santo cumplirte tu anhelo y ofrecerte una dicha sin par. Ya la luna se está despidiendo, pero el sol ya empezó a despuntar. No queremos que sigas durmiendo, nuestro canto te hará despertar. Hoy te haremos compañía, perdona nuestras necedades, para desearte en tu día 1 y 1000 felicidades. Muchas felicidades, muchas, pero muchas.